Vastelovend is echt mijn feest. Als mannetje van 4, 5 jaar oud met een zaadharmonie door Neerbik gelopen. De raspa toeterend op een trompetje. Tada, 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 gekregen van mijn opa. En daarna wordt het gekker en uitgebreider. Ik kan wel zeggen dat het gevoel van samen zijn met mensen die graag zingen en kallen over onneuzelen, maar ook serieuze dingen met vastelovend is ontwagen. Als ik dan maar samen weinig lig, met de zon op ons gezicht. Daar ontstond ook bij mij de drang om mensen met te krijgen in het plezier. Zingend met muzikanten, flauwekul maken op het Onze Lieve Vrouwenplein in Maastricht. Ook werd ik fanatieker bij het schrijven van vastelovensliedje. Geweldig is het wanneer zalen en plein die liedjes zingen en even alles om zich heen vergeten. Hun dagelijkse zorgen even naar de achtergrond hebben verdrongen. Geen lekkerder gevoel dan om in een weldadig vuurjaarszunke samen te genieten van het leven. Wie zoekt dat we samen zijn? Carnaval is mijn feest. Met ons pappen en mam naar de optocht in Schijndel en daarna hossen en genieten in de Vink. Mijn eerste pekske was daarvan een dansmarieke. Het begon wit, maar dat hield ik nooit lang vol. En natuurlijk heb ik met een optocht meegedaan. Ja, de reclameoptocht. En als puber hunkerde ik vooral naar de eerste kus met carnaval, die maar niet kwam. Maar later ging ik met mijn eigen kinderen op sjouw. En tegenwoordig ben ik aan het werk als anderen feest vieren. Maar ik vind dit heerlijk, want iedereen is vrolijk en positief. Schouder aan schouder, met elkaar, heerlijk! Het echte carnavalsgevoel is toch vooral de gelijkwaardigheid die je voelt. En zo zou het altijd moeten zijn. Christel, hoe is het nou gemaakt? Wat leuk man, wat gezellig. Hé, maar wacht even. Wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Keileuk. Maar het is vastelovend, dat wel. Maar Vastelovend. wacht even, ga ik jullie wel kunnen verstaan dan? Ja, zeker. Je verstaat me toch nu ook, of Ja, niet? Dan? nee, dat klopt, We dat passen ons klopt. wel aan, hè? Helemaal goed, maar dan beloof ik, dan pas ik me eigen ook aan als ik naar jullie toe kom. Ja, precies. Kijk, gezellig, want we doen het samen, hè? Ja, want zeker. het is ons feest. Ja, dit is ons feest. Begint dat gezegd nou al? Hier, pak de vlag. Hier, vat die vlag. Oké, kom op, we gaan. Dit is Wim, een echte carnavalsvierder. En hij is net als de dames van het clubje, de elastieke benen, in alle vroegten opgestaan. Want vandaag is de grote dag. En op deze 11e november om precies 11:11 begint het aftellen naar carnaval. We tellen dus af om te beginnen met aftellen. Wat doe je nou toe? En daarom mag de vlag uit. Gaat gebeuren, jongens. Kom. Want in de achtertuin van voorzitter Ton de Nurste gaat carnaval 2024 beginnen voor de APK'ers. Goedje! Het gezelschap van oud-prinsen, adjudanten en de elastieke benen. En ik ben ook uitgenodigd om dit heugelijke moment te aanschouwen. Als ze me tenminste binnenlaten. In hun tot residentie omgedoopte schuurtje. Hey. Ja, wat kan ik nou mee naar binnen? Geen contact, hè? Dat is een eigen wereld. Daar kijkt er naar. Goedemorgen! Waarom valt het helemaal stil als ik binnenkom lopen? Imposante verschijning. Hoi Christel, kijk eens, ik heb voor jou een borreltje. Is dit een soort traditie? Hier beginnen jullie de dag mee. Beginnen wij als dames, beginnen wij hier de dag al mee. Oké. Elke morgen. Proost dan, dames. Ik voel me eigenlijk een beetje underdressed, maar dat maakt niet uit. Op 11:11. En na dit neutje gaan we het schurken in. Sorry, de residentie. Dat is een echte residentie, hè? Hoe kom ik binnen in een echte residentie? Meestal door de deur. Ik denk dat we dat ook doen. Dat vind ik heel fijn. Kijk, en we staan hier dus in een residentie en alles gaat aan regels aan elkaar. En ze laten het podium nu zakken met een katrol die aan die stoel zit. Check het uit. Keeschieters en keeschietrennikers! Ik hoor jullie niet! Keeschiet
Schieters en Keischietrennikers! En ook achter in de zaal, Schieters en Keischietrennikers! Oké, een hele goede morgen en welkom op de dag der dagen van het jaar. De 11e van de 11e is aangebroken en wij staan hier allemaal vol spanning. Jubelend, met een beetje klotsoksels, want het gaat straks gebeuren. Om 11 over 11, met 11 kanonslagen. En dan is het, nou vandaag, los! Keischieters, Keischietrennikers, los! En jawel, de enthousiaste APK'ers zetten weer hun lied in. Nou ja, lied. Met la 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 en klappen komt een heel eind. En na dit korte oponthoud spoedt de stoet zich naar het buurdorp Overloon. Gas op de lolly. En terwijl het bij Christel in Brabant rustig is begonnen, is het bij ons feest al volle gas. Hier in Remung houden vandaag 17.000 vastelovensvierders hun hart op bij de start van de vastelovend. De 11e van de 11e. Traditioneel getrouw georganiseerd door de Schenk Kraf Compagnie. De compagnie is vernoemd naar de pap van Beppie Kraf. Ja, die treedt natuurlijk ook op vandaag en dat wil ik Christel wel even sloten metmaken. Want volgens mij heeft ze de koningin van het Limburgse leed nog nooit ontmoet. Ja, dat ken natuurlijk niet. Ja, dit is fantastisch. Het is weer begonnen. De zon is aan. De lui hebben er allemaal zin in. Ik heb een afspraak met Christel hier in Limburg. Ja, ik ben benieuwd of het in Brabant ook zo gezellig is. Christel moet komen, maar het is een beetje laat. Ik weet niet of het op 10 is, Christel, de laat. Marleen Rutte! Oké, zing je met. Zolang het hier nog vasteloven, jullie? Terwijl ik hier nog even door de druk probeer te wurmen, Beppie nog even kus en de gouverneur nog even spreek, hoop ik dat Christel straks nog een beetje op tijd is. Nou, voorlopig ben ik nog niet in Roermond. Want de oude Prinsencompagnie uit Vierlingsbeek wipt eerst nog even langs de kroeg om de bevriende APK'ers uit Overloon te treffen. Kijk, ze fietsen nogal hard, maar 11 over 11 wacht niet, hè? Ik kan mijn carnavalshart weer lekker ophalen hier in de grensstreek. Als je namelijk de andere kant op fietst, zitten in het Limburgse Venray. En daarom is het dialect hier ook behoorlijk Limburgs. En dan zullen er vast ook veel invloeden zijn in de manier van carnaval vieren. Jongen, we hebben het gehaald. Gelukkig. Kom, naar binnen. Maar gelukkig, bij binnenkomst wel een typisch Brabants welkom. Bedankt! Hebben we er zin in? Zo, goed dat je de weg hebt gewonnen naar Loen, want carnaval, het vieren we samen. Hè? Samen gaan we door het leven. Alleen is er geen kloten aan, dus we zoeken elkaar op. En daarom voelt het ook goed om samen, nou met z'n allen bij elkaar te komen en het pad te gaan. We gaan het vuur een beetje opstoken vandaag. We gaan dingen doen die we nog nooit gedaan hebben vandaag. Het gevoel moet er van om de bed liggen, zo van, had ik dat wel moeten doen. Daar kon ik wel eens kloot terrein mee krijgen, merken. Als je dat gevoel vanavond had, dan had je goed carnaval gevierd. Dan had je het beleefd, de vierde carnaval, jongens. Maar even, als er nou iedere keer als er iets gezegd wordt, geproost en gezongen moet worden, dan haalden jullie 11 over 11 niet. Dat denk ik wel. Dat weet je zeker? Dat weet ik heel zeker. Helemaal goed. We zijn door en door getraind, hè. Oké. Kijk, het is zo, hè. Als je naar dat jaartal gaat kijken. Jezus, 1987. Toen waren je misschien nog net niet geboren. Nou, ik kan jou vertellen dat ik er al een aardig tijdje was en dat ik toen zelfs een kind kreeg rond die koers. Dus, zie je nog? Nee, dat geloof ik niet. Serieus? Zie je zo? Serieus? Nou, je ziet er goed uit, hè? Bedankt. Maar Wim, wat is dit voor clubje? De APK. Oh, Prinsencompagnie. Ik vind het leuk om naar de carnaval als prinsen en adjudanten bij elkaar te komen en gewoon lol te hebben. En ook, wij hebben ook van alles georganiseerd, maar dat doen we niet altijd. Maar soms wel en soms niet. Maar om de carnaval aan de gang te kunnen houden, moet er natuurlijk wel met z'n allen iets doen. Zeker. En als jij niks doet met elkaar, gebeurt er niks. Helemaal niks. Maar nou zitten we hier ook
op de grens bekend. Oeh, dit is een gevaarlijke grond eigenlijk. Dit is grond. Maar hoe zit het met het gevoel van carnaval Brabant of carnaval Limburg? Ja, ik moet wel één ding zeggen. Dit is dan Brabant. Maar met de carnaval, dan voel ik me toch wel een beetje Limburgs. Dan ben ik toch wel meer geneigd de Limburgse krant op te gaan als... Waarom? Ja, dat weet ik niet. Ik heb het dan het gevoel dat wij in het zuiden toch dat meer hier hebben zitten. Kijk, dat zit een beetje dieper. Maar ik moet zeggen, ik heb hem ook diep zitten. Ja, dat geloof ik goed. Maar ja, daarom is het gekke ervan. Carnaval is een feest. En dat voelde zelf. Ongeacht wat het viert. Juist. En de ene had het meer als de andere. En de ene die houdt van genoeg. Ja, en daar houden wij niet van. Wij houden van la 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 la. Goedemiddag, Loen! En ze moeten nog een beetje wakker werden. Goedemiddag, Loen! En daar gaan we. Op naar het feest op het plein voor de kerk. Of zoals het officieel heet, het feest voor de kerk op het plein. Maar ik geloof in vasteland. Ja, ik geloof in carnaval. En hier op het plein voor de kerk vallen men meteen de Limburgse invloeden op. De liedjes in het Limburgs dialect. Veel smink en er is opvallend veel rood, geel en groen te zien. De kleuren van de Limburgse vastelavond. Wat zien jullie er prachtig uit. Echt niet normaal. En hoe laat ben jullie hiermee begonnen? Niet heel lang. Ik ben om 11:30 opgestaan. Maar 5 hebben wij al zelf gedaan en daar is het ongeveer een uur mee bezig geweest. Wat is voor jullie carnaval? Ja, sminken, leuk verkleden, gezelligheid, een mooi feest. En het is gewoon leuk om je daarvoor extra uit te pakken. Carnaval is voor mij het feest van verbroedering. En zie je het ook als een olievlek veranderen? Dat het steeds weer in elkaar gaat of toch niet? Ik heb wel het idee dat dat steeds verder verbroedert. Ja. Ik bedoel, wij wonen in Vierlingsbeek, dat is Brabant. Maar Koen is van origine een Limburgs knulleke, een Leuns knulleke. Ik ben van origine een Horster Dreumel. Dus we zijn allebei Limburgers. Maar we zijn wel prins en adjudant in Brabant geweest. Dus ja, verbroedering moet er gewoon zijn. En dat maakt dus ook niet uit waar uw roots liggen? Nee. Dat is, in sommige plaatsen is dat volgens mij wel het geval dat je per se geboren en getogen moet zijn in die plek. Maar ik weet niet of dat nog zo streng overal wordt gehanteerd eigenlijk. Overbodig, net als die grens. Precies dat. Iedereen gaat toch gewoon een feestje vieren, dat is uiteindelijk de kern. 4, 3, 2, 1. We zijn los! Het is gebeurd! Een feestje voor iedereen. Zo is het. Maakt ook niet uit waar, maar het is een mooi feest. Zo is het. 3, 2, 1. Feestje! Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond de dag weer geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. De nacht was te loven, de leven geluk. En Bart zei het al, hè. Geen lekkerder gevoel dan in een weldadig zonneke. Samen genieten van het leven. Loen, maak er nog een hele chique, mooie dag van. Met veel zon. Hoi! Maar voordat ik Bart op ga zoeken, krijg ik nog wel een opmerking die ik vreemd genoeg wel vaker hoor. En dat is niet omdat ik zo goed kan zingen. Ik wil een beetje op Beppie Kraft geven. Oh, lijk ik daarop? Dat is eigenlijk de Limburgse Christel de Laat. Oké. Als jij nog genoeg naar het zuiden gaat, dan kom je Betty Kraft weer tegen. Carnaval is begonnen, dat is duidelijk. Zij gaan het nog lekker vieren en wij gaan op naar de volgende. Ja, en nog hier keer met 11 kanonshirt op het Punselplein en een druk op de knop door de burgemeester vastelovend officieel beginnen. En chauvinistisch als we zijn, meteen gevolgd door ons volkslied.
Gezongen door Ivo. Hey Christel! Wat was je nou? Ja, Hey, jongen. 11 was het, hè? 11 over 11. Ja, maar dat weet ik. Maar ik had natuurlijk al, ik moest heel vroeg op. Ja. Want ik ben vanmorgen al begonnen in Vierlingsbeek. Vierlingsbeek, hoe was het daar? Het was heel en mooi weer. Hey, maar welkom in Remond. Hier is het te doen, zeg maar. Hier gebeurt het. Ga je maar even weer kijken. Het is mijn allereerste keer Ja. carnaval in Limburg. Dus je moet me echt wel een beetje bij de hand nemen. Moet je wat anders aan nog even? Heb je er zin in? Heb je goed geslapen? Ik heb goed geslapen en ik heb er heel veel zin in. Maar het is een gekkenhuis hier. Dat is leuk, hè? En dit is het podium. Dat hebben jullie natuurlijk ook, zo'n grote podium. Dat hebben wij ook. Achter dat podium staan de mensen. Daar gebeurt het. Oké. We gaan gewoon kijken. Kom mee. Kom. Een beetje de zonnebloem is het wel. Nou, daar ga ik dan met mijn Limburgse vuurdoop. En ik merk aan alles dat Bart hier helemaal thuis is. Hij kent de mensen, spreekt de taal en stelt me gerre voor aan iedereen die een rol heeft in dit feest. Welkom, welkom. Maar ik moet nou natuurlijk op pad met Bart. Heel lang Waar moet ik nog. rekening mee houden? Heel veel, heel druk, heel veel energie. Altijd goede zin. Maar ja, ook een ontzettend klein hart. Heb je nog vakantiedagen? Die zou ik na dit project opnemen. Doe ze het heel dadelijk. Oké, ik weet wat men te doen staat, denk ik wel. Het wordt leuk, Bart. Ik heb er echt zin in. Succes, hè, jongens. Ik merk aan Christel dat ze toch wel onder de indruk is. En die is wel get gewend hoor. Want zelf steekt hij meer dan 100 keer per jaar voor een uitverkochte theaterzaal. Maar dit Limburgse feest pakt er toch een beetje in. Ze is een echte Brabander betaamt. Meteen lekker meedoen. Dit is een stom meisje, dat is eigenlijk een achterneef. Maar je bent van Brabant. Ja. Ik zag je zitten, ik denk dat is pure Limburgs. Hé, maar Christel speelde zijn ganse Oranje Riet helemaal plat in de theaterzaal. Dat is gewoon heel leuk en heel grappig. Oh, je bent grappig. Kom, maar kan je dat liedje niet solliciteren? Ta, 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 ta. Ken je dat liedje? Dat ken ik. Ik ken de Jan Spaggerband wel. Oh, kijk. Kom dadelijk, dan moet je Tuurlijk even ken ik. blijven, man. Ja, dat is een leuk tekstje. Ja, nieuw, is nieuw. Is nieuw. Hoeveel heb zich dat laten maken eigenlijk zo gaat? Ik vind het echt heel leuk in Roermond. En er gebeuren allerlei dingen die me gewoon duizelen. Ik dacht dat ik alles wel wist. En dat ik wist hoe Roermond zou zijn en wat carnaval in Limburg betekent. En ben je ook Maar verkleed dit is... hier? Ja, Je bent ook verkleed. MBV zo. Oh, nee, niet achter ons zijn. Mag niet. Zullen we drinken? We gaan wat drinken. Zeker hier achter dat ding. Niet normaal! Ja, lekker. Het is zo vol en Dat is zo leuk hoor. druk. Dat is nou Limburg. Dat is nou vastelavond. En na de hele voorstelronde duiken we het publiek in. Maar ik heb nog steeds Beppie niet gezien. Maar dat gaat zeker lukken. Daar zei Bart nog. Want zij gaat straks een prijs uitreiken als ondersteuning voor het Limburgse lied. En dit jaar aan ene John Tana. Waar ik dus nog nooit van gehoord heb. Nou, dit is een Sontana. Die is van 0 tot 100 in de jaartijd. Jij zingt echt in het Limburgs. Waarom? Werkt het niet gewoon ook als je gewoon niet Limburgs zingt? In Brabant, maar in Limburg niet. Maar is dat essentieel? Is dat bij een Limburgs lied? Moet je in uw dialect zingen? Ja, denk het wel. Denk het wel. Ik denk dat het belangrijk is om mensen snel ook te snappen wat je zingt en begrijpen. En ik denk als je in het Nederlands duurt het dan weer te ver. Maar zo is het niet. In het Nederlands willen zingen. Nee. Heb je geen ambities om het kansenland te veroveren? Nee. Of in het Duits? Oh niet. Frans? Oh niet. Dat is wel leuk voor bij jullie ook in Ja, Brabant. skiën. Maar je moet gewoon blijven geven, leuke dingen doen. Dat doen wat je graag doet. Oh, daar is Beppie. Beppie. Daar is ze. Beppie. Kom maar gauw. En daar staat ze voor me. Daar Mevrouw is ze. Kraft. Oftewel Dag Beppie. Beppie, ik ben Christel. Ik ben Beppie. Dag, nou, dan vind ik het ongelooflijk leuk om jou te ontmoeten, Beppie. Want ik word heel vaak aangesproken, want ik ben in Brabant. Ben ik de carnavalvrouw, zeg maar, en jij bent daar in Limburg. Ja, klopt. En vaak wordt ook gezegd, oh, jij bent net als Beppie. Nou zijn we qua We kunnen elkaar in ieder geval in de oren. Sowieso.
Ja, jij zingt in het Limburgs, we hadden het er net over. Is dat heel belangrijk, Beppie, om dat dialect gewoon te blijven zingen? Dat is het allerbelangrijkste wat er bestaat. Gewoon ons eigen dialect Waarom dan behouden. eigenlijk? Omdat dat een stuk cultuur is. Omdat dat een jarenlang cultuur is. Het zou zonde zijn als ons dialect verloren ging. En dat gaat ook niet verloren, want ik zie hoe langer hoe meer jeugd ook in het dialect zelfs schrijven. En dat is lang niet geweest. Maar kijk hier op het plein. Ik hoor dus carnaval gaat verloren, want de jeugd houdt er niet meer van. Nou, kijk, ga maar kijken. En dan maakt het eigenlijk toch niet uit wat voor dialect dat we hebben als we het maar vieren. Nee, als iedereen maar zijn dialect spreekt vanuit zijn hart. Precies. Welkom terug op het stationsplein in Remung met 17.000 vaste loopschermen. Oké, Bart, wat gaan we doen? Kijk, die zontanen krijgen zo die zeng uitgereikt. En hij moet dan als tegenprestatie, hij heeft het dus geaccepteerd om die zeng te krijgen. Hij moet dan Ik ben zo verleefd zingen. Oh. Hij moet een liedje van Beppie doen, zeg maar. Van Beppie of met Beppie? Ja, ook wel met Beppie. Dus ik Van weet, en met het is altijd een beetje een verrassing. Ik heb hem ook een keer gekregen, dat heb ik met de hele band hebben we een liedje Heb gedaan. jij hem ook? Ja, ik heb hem ook. Ik heb hem gewoon ook. Ja. Maar die Schengenprijs, zeg ik dat goed? Ja, de Zeng. Zeng. En dat was eigenlijk vernoemd naar die vader, toch? Ja, die vader, ja. Je hebt die Zeng Kraf Company en Zeng Kraf was een accordeonist. Ja, die heeft heel veel liedjes gemaakt. En heel veel dingetjes opgenomen. Ja. En ja, goed. En eigenlijk haar vader, zeg maar, is die hele... Daar is ze. Jongens, luister. Ik ga nu aankondigen. John Tana! Waar leuk dat de Schenk dit jaar wordt uitgereikt door de Brabantse gouverneur van Limburg. Commissaris van de Koning, dus Emiel Roemer. Kijk, dan moet je dus dat liedje gaan zingen. Ik ben zo verleefd. Zeg maar mee. Ik ben zo verleefd. Ik ben zo verleefd. En dan krijg ik op de valreep nog een spoedcursusje Limburgs van Bart. Hartstikke verliefd. En als ik dich zie, en als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd. Ja. Ik ben zo verliefd. Hartstikke verliefd. Als ik je zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd. Hoe vond je de eerste samenwerking vandaag? Ik vond het heel Zeg fijn, maar. oprecht. Echt waar? Maar ik vond het indrukwekkend om te zien hoe jullie hier, ja, de 11e van de 11e vieren. Maar wat is het dan wat je indrukwekkend vindt? Het massale, het grootse, het verkleed, de pekskes, de muziek. Ik vond het leuk om Beppie te ontmoeten. Ja. En ik vond het mooi om het door jouw ogen te zien hoe dat dit hier op de 11e van de 11e gaat. Ik wil ook bij jou komen kijken. Hè? Gaan we zeker regelen. Gaan we doen. Oh ja, volgende week. Volgende week Dan zijn we alweer. er weer. Ik peer hem. Houdoe. Hoi, hoi. Rij voorzichtig, hè. Hoi. Daar had ze weer. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verleefd. Hotje! Dames en heren, ik vind het reuze gezellig.